Perfect is weer begonnen, dus wij zijn er ook weer bij. Deze keer niet alleen met een workshop, maar ook met een grote show. We gaan proberen om de acteur te strikken, om zijn hand in brand te steken, maar we zijn hier vooral in de eerste plaats om de sfeer op te snuiven. Hey, dat is vroeg. dat is vroeg, zeg. Goedemorgen. Hallo, goedemorgen. Jullie zijn zo hard wakker. Nee, helemaal niet. Dit zijn echt... Hoi hoi. Hallo. Maar willen we dansen? Willen we dansen, Zanne? Ik dacht dat je het nooit ging vragen. Oh, ik zeg, mooi jong. We hebben het podium gevonden waar zo dadelijk onze show doorgaat, dus we zullen eens zien of dat wel collega's kunnen vinden. Wel, het zal aan tafel klaarstaan. Ah, voilà, kijk, dat komt wel goed. En wat ga je allemaal doen? Ik ga dingetjes in brand zetten, ik ga wolkjes maken, met stikstof smijten, alle leuke Technopolis dingen. Hebben jullie er een beetje zin in? Kijk goed. Even naar binnen gaan. Oh, komt hij niet mee? Ah, Zanne. Woepie woepie. We have arrived. Wat heb je gemaakt? Ik heb een vliegtuig boven een luchthaven gemaakt. Heb je dat zelf getekend dan? Ja, Oké, maar je zegt dat is hier wel een toempen, is dat de bedoeling? ja, ik denk het wel. Ik denk het wel, we hopen van wel. Excuseer, mag ik eens iets vragen? Ja, wat ben je aan het schrijven of aan het tekenen? Dat is het schild van mijn vereniging. Hoppakee. Even lasercutten. Ja, want vorig jaar heb ik mijn andere vereniging gedaan. Kijk, cool. En dan kun je net ernaast zitten en dan kom je elk jaar terug. Terwijl elk jaar een nieuwe vereniging hebben. Dat komt dan in orde. Dat komt Wat heb jij gemaakt hier? Een schild waar Mag ik de eerste kijken? letters van mijn vriendinnen aan mijn eigen naam staan. Wow, en is het de eerste keer dat je hier leest? Ja, Ja, en was het leuk? ja. Goed, we staan aan de Artist Alley. We hebben alles bij om iemand zijn hand in brand te steken. Dus please, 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 hopelijk wilt iemand ons verblijden. Maar ja, dat gaat lukken. Goeie hoop. Ja, James McAvoy. Oh ja, Dat James. logisch zijn, hè? Of er is ook zo Papa Weasley, dat is ook op zich nog wel leuk misschien. Tovenaar. Ja, past hè. Gewoon proberen. Eén van de twee. De bewaker. Oh my, dit is niet geweldig. Hoi hoi. We zijn ondertussen naar de backstage verwezen. We moeten even wachten op de head of security. Ja, En maar wel. hopelijk gaat hij ons helpen om een acteur te strikken. Hoop het, ik hoop het. En een soepje? It is actual fire, but it won't hurt you. That's the thing. You can wet your hand. There you go. That's perfect. Remove the last few ones. Okay. And then on 3 we go incendio. Yes? 3, 2, 1.
Incendio! And you just... Very good. There's nothing you like better than fire. It's the best, no? Thank you so much for this. Yeah. Kun jij voor mij ballen gooien zodat jij hebt? Maar is dat met ballen gooien? Oh, dat zou zo leuk zijn. Oh, kijk zo daar. Wow! Oh. It's magic, man. Oké, Emiel is weg. Ik heb geen idee waar dat kiezen is. Zo'n zwaarde, ik wil dat dan hebben. Ik kan niet weten waarom. Niks mee doen. Kijk gewoon. Mama, moet dat op je hoofd zetten. Dat is beter. Ja, zie? Heel goed, heel mooi. Ga weg, ga weg. Oh, ik heb heel veel kunststress. Ik denk zo dat de roos die zo wat overgaan in zo'n lichtblauw, is wel cool. Kom hier! Ja, Ja. Ik heb even mijn kaartjes laten tekenen.